Zit je er klaar voor? Voordat we gaan beginnen, we willen in ieder geval iedere artiest die hier nou serieus vanavond heeft opgetreden super hard bedanken. Want het niveau is serieus nog nooit zo hoog geweest. We hadden dat niet verwacht. En met zo'n topartiesten achter ons, geweldig. Echt goed gedaan. Zit je er klaar voor? Dit is ons Monotown! Ja, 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 la, la, la. Ja.